Dames en heren, jongens en meisjes, en mijn naam is Jackie Wagen, dit is Patrieske, en bestieg op dies, dan heb ik fijn Duits verdiend. Vindt ik ook niks fijner dan voor de luie stukjes te zingen, hun gedammisatie te brengen, maar bij de tv en of radio dit nog niet echt goed te vinden, schreef ik dan nu in voor Jackie's Muziekboutique. Ga ik maar kijken, gebeurt niks hè. Jackie's Muziekboutique is een programma dat wereldwijd 24 uur per dag te zien zal zien via YouTube. Voor de optimalisatie, van de promotie van de artiesten. Dankzij. Nu werkt het. Jongens gezellig langs in Jackie's Muziekboutique. Ga je ze thuisje voor een interviewje. We zingen Engels. En die maar zijn nummertje doen in Jackie's Muziekboutique. Veel zetten het filmpje op YouTube en die kost het helemaal niks. Dat is voor niks voor die. Wat moest ze doen om mee te kunnen doen aan Jackie's Muziekboutique? Schrijf me een mailtje naar info@jackiewagen.nl met in de mail biografietje, fotootje voor de bij en een mp3'tje en dan krijg je van mij een invitatie voor de eerste opnamedag van Jackie's Muziekboutique. Voor iedereen chic.